Hallo, welkom terug of welkom bij Dit is geen podcast. De podcast die geen podcast is. Ik ben Ozara. Ik ben Joel. En vandaag zitten we op een balkon. Ja. Bij? Bij de oma van Oh. Pijn. Kijk, ze is nu echt heel cool aan het breien. Ik hou van, ik heb vroeger ook gebreid. Mijn oma heeft laatst een spencertje van mijn moeder gebreid en nu is ze, geloof ik, een haarband aan het breien. Cute. Nice. Nou jongens, over 12 uur zijn we niet meer in Nederland. Nee, Al een tijdje niet Is meer dat 10 zelfs. uur? het is een beetje een eng idee. Ik heb een beetje idee bij het oude en nieuw of zo, dat je toch een beetje af aan het 24 tellen uur, bent. sorry. Ja. Of voor 24 uur zijn wij niet meer in Ja, Nederland. 12 uur dan is het echt. 12 uur is 6 uur 's ochtends. Nee, dat hoeft niet. Oh, daar is iemand gevallen. Doe je trek? Kijk, een spotlight. Er zitten allemaal gekke spotlights bij de kerk, joh. Mooi. Oh, joh. Hoor je jou? Zie je, ga je dat op beeld zien? Ik weet het En niet. hij zei baanbak. Ja, daar komt hij weer. Oh nee, toch niet. Ja, daar komt hij weer. Maar de Eiffeltoren doet dat toch ook? De Eiffeltoren. Ja, Oh. ja, de Eiffeltoren doet dat ook. Ja. Oh, ik heb er zoveel zin in, hè. S'avonds die Eiffeltoren met die lichtjes. Oh, hij is echt hyped. Oh, zullen we nog een keer op de Eiffeltoren boeken, maar dan s'nachts? Dat we s'avonds... Kan Ik zo. meen dat hij in het donker dicht is, want dan zie je toch geen kut? Ja, geen idee. Als het kan, kunnen we... Oh, maar ik ben echt benieuwd of hij die op camera gaat... Ik ben echt benieuwd of hij die op camera gaat. Dat is gewoon alles wat telt voor jou, dat op beeld staat, de rest boeit niet. Ik pak even, oh ja, we hebben water gekregen. Maar goed, jongens. Ja, over Parijs gesproken. We gaan naar Parijs. Klopt, Ja, klopt. we hebben dit al geprobeerd En het is uit echt te zo leggen. van, ja, ik doe mee aan het programma, ik heb het heel lang geheim moeten houden en ik mag het eigenlijk nu vertellen. Ja, dat we ik hebben het doe. niet super goed geheim gehouden. Ik bedoel, de meeste mensen weten het wel. Ja, eigenlijk wel. 9 van de 10 mensen in mijn omgeving. Hebben jullie het een beetje verteld tegen jullie vrienden, familie, Ja, omgeving? zeker. Iedereen is ervan op de hoogte. Ik heb ook al van iedereen appjes. Veel plezier morgen. Oh my god, zoveel plezier morgen. Oh my god, jaloers. Oh my god. Ik zei Maar- letterlijk vandaag, het is maar even goed dat je maar even weg bent. Wat? Ik vind het wel even fijn als ik even... Waarom? Verder alles oké? Ja, dat is goed. Gaat prima met mij. Damn. Nee, maar hebben we er een beetje zin in? Ja, ik heb er wel een beetje heel veel zin in. Ja, ik heb er ontzettend ongelooflijk Mooi veel zo. zin in. We gaan inderdaad mooie podcastjes maken inderdaad. Dus stay tuned. Onder andere. Want de eerste zondag dat we in Parijs zijn, is aflevering 1 al beschikbaar. Toch? We gaan Ja. volgens mij meteen al in Parijs droppen. En dan eigenlijk elke week een nieuwe aflevering. Dus het is een speciale serie, seizoen 4 van Dit is geen podcast. Ja, eigenlijk een beetje het Parijs-seizoen. Het Ja. worden minimaal 7 afleveringen. Wie weet wordt het al 15. Ja, Wie weet 16. we hebben een soort algemene 7, planning 5. gemaakt, inderdaad. En vanaf daar kunnen we altijd kijken van, ja jongen, pleur die camera gewoon neer en we gaan weer zitten. Precies, dus ik kijk daar echt Ja. enorm naar uit. Het is eigenlijk een soort podcastserie met één hele belangrijke vraag. En dat is, hoe gaan we van Remond een wereldstad maken? Want achter ons, je zult het nu niet meer Jongens. super goed zien. Het was wel Ja? nog licht toen Waar we... is mijn mic? Hier. Even voor de kijkers, we zijn echt al de hele middag Ja, we zijn al een poging aan het doen tot... Maar we worden echt... het is ons niet we hebben gekund ook nog vandaag. spicy noodles gegeten, maar daar komt een short van, dus Ja. hold tight. Dat ging niet goed. We zien, ja, ik weet niet hoe goed je dit gaat zien op dit moment, maar achter ons is de skyline van Remond. Ja, ons stadje eigenlijk, hè. Het is, geboren. Ja, ik ben daar geboren, hier Ik ben 100 meter verder. daar Hier is geboren. ook geboren, ja. Dus, oh ja, we zijn In de allemaal... oude vleugel die nu weg is. Ja, ik ook. Ik kan niet weten hoe, ja precies, maar gewoon... Kamer 107, nee, ik heb geen idee. Is de statiefestatie afgelopen? Het is Ik wel hoor erg één stil, hè? keer. Nee. Ja, het is overigens ook carnaval in Limburg. Of ja, sorry. Vastelovend. Zeg het, say the line. Fast your love. Say the line. Wat moet ik zeggen? Say the line, Bart. Wat is de line? Dat weet je toch wel. Wat vieren jullie wel? He said the thing. Ja. Prachtig. Ja, morgen spreken we om 10 uur af. Hoe laat Ja. gaan jullie opstaan? Ik sta om 8 9? uur op. Ik Ik moet nog even wat dingetjes 9? klaarmaken. 9, dan heb ik een uurtje om hier te zijn. hier. En dan kom ik op de fiets. Nee, ik denk dat ik mijn ouders kom Ja, brengen. mijn mams komt mij brengen, anders Ik staat mijn ga fiets om helemaal 7 uur niet. opstaan, gaan even douchen. Ja, ik denk dat ik ook rond 7:30 of zo ga opstaan. Even... Ik moet, toilettas, ik moet nog mijn koffer inpakken. Ja, Ik zou moet niet ook om nog- 9 uur gaan opstaan. Ik moet ook nog een beetje mijn koffer inpakken, maar ik heb het merendeel al Ik gedaan. heb de koffer ingepakt, maar ik moet nog de spelletjes, de toilettas Ja, en ik de moet ook nog geartas. dat soort dingen. Ja. Ik Maar- heb altijd de stress als ik op reis ga. Dat is echt een ding. Genoeg opladers.
Ik ga daar altijd om Weet stressen. je wat ik altijd vergeet? En ik heb hem oprecht al klaargelegd. Ik vergeet altijd oprecht, ik vergeet mijn tandenborstel. Nice. Anders mag je die van mij wel nemen. Dat is ook zo vies. Nee, ik echt oprecht, ik heb al echt een keer of 4 of 5 dat ik denk ik zeg maar zo in zo'n vakantiehuisje Van aankom. potverdomme. Dat je de waar tent is, hebt opgezet en dan heb je zoiets van, nou dan gaan we slapen. Hè, even tanden poetsen. En dan maak je zo je toilettas open en dan zit daar zo shampoo, conditioner, deodorant. Tandpasta wel nog? Heel soms wel een Dan kan je nog zo met je tandpastaatje. vinger zo. Ja, dat doe ik dan. Ja, dat heb ik ook wel eens gedaan. Maar goed, ik denk dat ze in Parijs vast wel een supermarkt hebben. Maar ik heb hem Ja, klaar weet liggen. ik niet. We hebben ze gewoon een appie. Maar ja, Nou, we dat gaan, weten we niet. Nee, er maar- ligt wel een HEMA. Ja. Eerlijk, ik wil HEMA Parijs versus HEMA Nederland als soort. Maar Hema's in Paris is al een bestaande short, hè? In de podcast. HEMA's in Paris 2, baby. HEMA's in Paris in the flash. HEMA's in Paris 2. Dat was toen Electric jullie Boogaloo. met over mij helemaal kapot gingen omdat ik niet kan fluiten. Oh ja, klopt, dat was van Q. Over Q gesproken, dat was eigenlijk de man die dit allemaal mogelijk heeft gemaakt. Shout-out naar Shout-out naar Quentin. Quentin. Shout-out. Ja, we Het hadden... begon als grapje. Het van, begon ja. echt oprecht als grapje van haha, we gaan gewoon steeds iets verder en dan doen we 1 aflevering in Parijs. Ja. En hoe tof zou het inderdaad zijn als we ooit onder de Eiffeltoren... Ja. Ja, precies. Hebben we dat niet in aflevering 1 ooit gezegd van stel je voor we zouden een keer... Volgens mij wel, of vrij in het begin is dat wel eens een keer Ja. gezegd. Ik zou eens terug gaan kijken, dus ook. Ik vind het sowieso een beetje een raar idee, want mijn intentie van de podcast, of ja, die eerste aflevering, is gewoon een eenmalig ding. Om een keer te proberen. En nu zit ik mijn koffer in te pakken om morgen naar Parijs te gaan. Ja, ik bedoel, Het butterfly effect is het is insane. echt sowieso, heel Dit is geen podcast is in principe ontstaan uit een grapje. Uit echt, als ik nooit dat appje had, of hadden dan Ik toch... denk dat het nog steeds wel gebeurd was, maar gewoon, toen, volgens mij hebben we dit verhaal al minstens 4 keer verteld op de podcast ondertussen. Ja, Maar we zijn oké. sowieso begonnen onder een andere naam. Dat weet ik niet meer. Wat was die? Wat hadden we? Aflevering 1 is opgenomen. Podcast zonder naam. Ja, onder de naam Podcast zonder naam. Oh ja. Dan hoor je ook als je de eerste aflevering terugluistert, hoor je Ja, weet het. Het is geen podcast. Zonder naam. Ik heb dat de hele tijd moeten overdubben, de eerste aflevering. Dat klinkt ook echt niet. Nee, maar dat was ook een beetje het idee. Ja, en nu hebben we gewoon als brand, dit is geen podcast. Wat Dit misschien is ook wel geen- echt ja, nieuwe zoveel stickers. cooler is. Dus er zijn ook sowieso nieuwe stickers. Parijs exclusive stickers. Met de skyline van Parijs. Met het Roermondje. Met de groetjes uit Roermond. De Franse vlag Ja. hebben we nu. En we hebben ook Gewoon een de, zo- Dit is geen logo. podcast logo. In een nieuwe huiskleur. En dan nog een breaking news flash. Want buiten dat die stickers binnenkort beschikbaar gaan zijn, worden er ook gewoon algemene stickers van Dit is geen podcast binnenkort beschikbaar. Wanneer? Daar zijn we nog mee bezig. Die komen er zo snel mogelijk aan. Maar dan kan jij Ja. gewoon Dit is geen podcast stickers voor jou krijgen bij een supermarkt bij jou om de hoek. Nee. Waar hebben jullie het meeste zin in Parijs? Mag ik beginnen? Aquarium. Dat wou ik zeggen. Ik ben ook nog nooit in het aquarium van Parijs Ja, maar vissen zijn geweest. heel cool. En in... Nou, ik wist nog toen ik in Sevilla was. Nee, Valencia, sorry. Daar heb je zo'n heel cool aquarium met allemaal vissen. En haaien. En kwallen. Dolfijnen. Haaien. Kwallen. Ja, kwallen. Zo, die zijn cool. Hadden we Kwallen nog- zijn echt Hadden een ze- van hadden ze de daar nog engste haaien? dieren die ik... Ja. Holla. Maar geen dolfijnen, denk ik. Jawel. Nee, trouwens geen dolfijnen, klopt. Jawel. Toch wel, volgens mij. Nee, dat kan Eigenlijk weet ik niet. het Dat kan niet. Mag dat niet meer tegenwoordig? Ik weet het eigenlijk niet. Maar geen kwallen, denk ik, nee. Jawel, echt kwallen. Wat? Echt jellyfishes. Echt? Dat stond erop bij van... dit is de jellyfish room. Met allemaal jellyfishes. Echt? Ja. En hadden ze geen Maar ik vind haaien. dat zo cool. Zo Zal ik die- voor jou anders een box jellyfish als huisdier kopen? Zo'n bloemkool. Nee, Maar dan dat hadden ze is geen goed. haaien dan, als ze ze gewoon hadden. Ja, kleine haaitjes. En dolfijnen? Weet ik niet. Ja, kwallen. Kwallen zeker. Maar jij kent toch ook wel in Valencia dat aquarium? Ja, ik ben Oh er ja, wel... die met kwallen haaien. Ja, ik snap hier niet wat er grappig aan is, maar oké. Ik weet gewoon niet mee wat er gebeurde. Ja, wel, maar je weet het niet. Nee, ik ben een... Wie is een zaklamp staat aan? Oh, die van mij. Die van mij doet dat wel Ik eens. ben in Valencia, zijn we dan wel langs gelopen, maar we zijn er niet geweest. Moet je ergens naar binnen gaan, man. Ja.
is echt... En ik heb echt heel veel zin in het aquarium. En ook in het Centrum Pompidou. Pompidou. Het zand, Pompidou. Zullen we wel zo'n portret laten maken van Nee. ons? Dat dus Ga jij doen ze dat daar doen? toch? Ga jij dat doen? En dan Dat gaan kan wij volgens mij weg. door heel Parijs. Maar Maar daar is dat niet staat best- die wijk wel een beetje voor de kunstenaarwijk. Nou ja, de wijk rondom Pompidou, is dat dan ook Pompidou? Nee, Hoe duur weet is ik dat? niet zeker. Hoe lang duurt dat? Ligt eraan, €10 en Ja, maar 5 dan moet je wel minuten. zo'n grappige laten maken. Dat is echt wel leuk als ze Een aandenken. karikatuur. Ja, Ja, dat is wel leuk. dat is wel fat toe. Ja, Ja, ik we heb gaan... dat toen met mijn vader gedaan in Valencia. Of was dat Barcelona? Een Een karikatuur. van de twee, ja. En wat is hier geblest? Het was ook een ja, hij was niet Nederlands, maar hij was wel zo van, nee, alsjeblieft. Omdat hij gewoon zoveel toeristen had gezien. Maar het leuke is gewoon dat we gewoon echt heel veel gaan doen. Eigenlijk gaan we gewoon alles wat je kan doen in Parijs zo'n beetje Ja, gaan gewoon doen. de big Six en nog meer. We gaan maandag en vrijdag. Wat is de Big Six eigenlijk? Ja, dat is dat niet iets... dat Wat is toch precies de is? Animal Kingdom dingetje? Ja, nee, maar dan heb De je Big Six, de Big olifant. Five volgens mij. De is Big dat. Five is dat Ja. inderdaad. De olifant, de leeuw, De Giraf. bison, de bison. bison en neushoorn. En Niet de giraf? Nee, volgens mij niet. Sowieso giraf. Maar ik dacht, je wilde de Big Six, weet je wel, Eiffeltoren, Arc de Triomphe, Notre Dame, Louvre. Louvre, Santo Doupidou? Sacré-Cœur. Sacré-Cœur en de catacombe, ja, het Centre Pompidou. Maar het is wel een beetje die iedereen... Dat is trouwens dat museum, toch? Wat? Ja. Centre Pompidou. Centre Pompidou, ja. Ik verwarde dat met die wijk, wat bij het Montmartre. Sacré-Cœur... Montmartre. ja, dat haalde ik... Sorry. Ja, daar zijn wel altijd hele leuke kunstmakers. Ja, Toen ik dan ik met mijn bedoel, paps ja. was. Maar ja, En dat ligt ook wat hoger, toch? Een soort berg. we gaan alleen maandag en vrijdag niks doen. Dan gaan we gewoon een beetje starten. Nou ja, niks doen. Dat staan wel, ja, een beetje rondlopen. Ja. Volgens mij staat er niet echt per se iets op de planning. Nee, daarom. Dat zijn Niks de met vrije, tickets, de nee. vrije dagen. Zo. Ja. Verder Dus, doen we gewoon alles te voet en de metro. Metro. Heb je die, oh ja, dan moet jou nog die appen, maar dat doen we in de trein. Ik had met Gino gebeld laatst. Ja. Gino is een beetje onze contactpersoon voor jullie informatie. En hij was op een gegeven moment bezig over een of ander restaurantje. Je hebt zeg maar de Afrikaanse buurt in Parijs. Oh. Die ligt zeg maar achter Montmartre. En hij zei van ja, de meeste mensen gaan er niet naartoe. Maar daar kan je wel echt super lekker eten en zo. Dus hij was er helemaal zo aan het raden. Dus van, Een beetje aan het tippen, ja. Ja. Leuk man. Ja. Dus ja, we moeten ook veel foto's sturen naar Gino van Gino. Ja, ik Voor heb web- sowieso ben ik van plan, ik heb voor elke dag dus een mapje waar ik dus de foto's in kan zetten. Inderdaad. Dus dan kan ik zo mooi sorteren. Voor de vlogs komen ook vlogs aan. Op de Vlogs. Losbox. Ja, weet je Op het het? Gaan we Losbox doen? Oké. kanaal. Dat staat in het plan. Pepijn gaat die editen. Nou, ik ben benieuwd. Ga jij die editen? Pepijn Oh, gaat- nice. ik, heb daar- Wat ga jij editen? ik ga dan, waarschijnlijk. ik wil best wel die... Nou, het ding is inderdaad, we kunnen die metropool van de stad kunnen nog niet echt Nee. monteren. Nee, want we hebben de Nederland. Ja, we Waarschijnlijk kunnen wel kunnen beginnetjes maken. We kunnen de opzetjes, cinematic maar- shorts kun je editen en anders kunnen we die Ja, ik heb echt vlogs- cool om van die gewoon... Ja, en ik kan sowieso Allemaal podcast edits. sowieso al Ja, ik kan overal podcast droppen. en terwijl, het lijkt mij dat wij gewoon samen die vlogs doen. Ja, of Nog, hoe vaak moet ik nog zeggen? Editen moet je alleen doen. Dat is net Ja, als oké, maar dan poepen. kunnen we het er Dan moet je gewoon geen andere mensen bij hebben. allebei een helft of zo, want je moet die vlog moet elke dag eruit, hè? Of om de dag of zo. Ja, 1 dag later. Ja, Dus dat dag is- 1 moet Dan op kom dag je ook 2. meteen uit. Ja, Oké. dat zou ik wel doen. Ik ben benieuwd naar die gekke Parijs wifi. Nou, ik heb wel het wifi-wachtwoord gekregen van het Ja, huis. ik ook. Ja, Dus, Rens stuurde dat door. Kijk. Nou, laten we dat niet delen. even onze locatie delen. of zo. Maar hij heeft wel gereageerd. Wat stond er? Ik snap er echt niks van, maar het zal wel. Nou. Leuk Nou man. ja, jongens. Maar ik heb echt een beetje dat oud en nieuw gevoel van. Het komt steeds dichterbij. Ja, oud en dat nieuw. heb ik ook wel. Ik heb ook echt, zeg maar, ik werd... Spannend. Maandag kwam ik op stage en mijn stagebegeleider was zo van... zondag is het zover? Ik zeg, ja. De hype. De hype is real. De hype begint wel. De One Piece is Gisteren was ik real. echt nog een beetje ook wel gewoon een beetje chagrijnig ook omdat sommige dingen met school nog even moesten afronden. Dus. Maar nu heb ik weer alles gewoon afgesloten voor deze module. Dus Ja. kunnen we weer Ik ga vanavond nog even accu's laden. tegenaan. Ik soort heb nu dingen. mijn camera eraan, ik leg vannacht mijn telefoon en mijn koptelefoon aan de lader. That's it. Mooi. Ja. Oh ja, Pepijn, jij wou even dat wij ons gingen filmen, hoe gingen inpakken. Heb je dat gedaan? Nee, Oh, dat heb ik ook niet gedaan. nee, boeien. Dan doe ik het wel. Moest dat? Nee, dat hoeft Zou niet. ik vanavond de vlog beginnen? Ja, doe maar. Nee, we hebben toch al, ja, we hebben al deeltjes van. Ja, misschien gewoon morgenochtend 10 uur. Als ik Als we bij Pepperino zijn.
Zin in. Ja, man. We zijn gewoon aan het podcasten en aan het vergaderen tegelijkertijd. Ja, dat is niet best. Een Ja, open maar goed, vergadering. hè, dit is geen podcast. Dus, Nee, daarom. Het is ook helemaal geen podcast. Dat is wel leuk. Ik had het laatst met Xavi had ik het over, dit is geen podcast. Of, ik weet het niet meer. Xavi was mij in ieder geval aan het vertellen dat ze tegen iemand verteld had dat dit is geen podcast is. Maar ook wel en ook weer niet. Het was wel heel grappig. Xavi wil ook nog steeds een keer te gast zijn. Ja, dat hebben we echt al lang. En Linde wil ook nog steeds Hebben jullie een keer ook te altijd gast zijn. dat standaard praatje als ze vragen van... Ja, wat voor podcast maak je nou eigenlijk? Ja. Wat is jouw standaard praatje? Oké, vaak doe ik zo van... Nou, de meeste mensen maken natuurlijk een podcast over audio. Maar wij zijn Dit is geen podcast. En wij maken dus geen podcast, maar wij richten ons vooral op video. Ja. Vandaag, Dit is geen podcast. Ja. Heb jij een Zoiets, praatje? zo een beetje. Ja, ik zeg gewoon, eigenlijk een podcast, maar met film. En dit is niet echt een podcast. Het is dat eigenlijk gewoon. Wie zou winnen? Go Ahead Eagles. Ik vind het ook wel cool dat Pepijn gewoon in het laatste seizoen gewoon gespand Hij is is. gespand. Hij is nu ook official host. Yay, geupgrade. Als jullie de bio lezen, wat elke normaal persoon doet, en als je een YouTube video kijkt. Nee, zit er eigenlijk dan niet. geweten. vind ik echt jammer. Ah joh. Nee, mijn praatje is altijd... nou ja, kijk, de meeste podcasts focussen zich natuurlijk op audio. Ja, En is het een soort interview vaak. Maar wij bereiden eigenlijk gewoon niks voor. En daardoor krijg je een soort, ja... rauw gesprek zonder intenties. Dus of iemand me nou vertelt over zijn werk of over waarom die andijvie niet lekker vindt. Dat maakt me eigenlijk geen woord uit. Dat is gewoon het hele idee ervan. wat is andijvie ook alweer? Hoe smaakt dat? Andijvie is niet lekker, het smaakt een soort naar gras. Ik En jij vindt alles wat groen is aan gas smaakt. heb eerlijk gezegd echt al heel lang geen andijvie meer gehad. Andijvie stampot met shawarma. Shawarma? Ja, mijn moeder doet er shawarma doorheen. Dat is best lekker hoor. Shawarma reepjes. Oh, het begint koud. Ja, jullie hebben je jas aan. Ik Ja, niet. doe je jas even. Tip shawarma. Nee, ik zet stug door. Even een You're pauze. still recording. Ik was dus laatst bij een NOS-film, had ik dat verteld? had het voorbij zien komen. Als die camera overhit, heb ik dus helemaal niks aan. Ja, maar daar moet je ook geen... Maar, Dus ik ben altijd bang. Maar het was ook echt heel warm in die ruimte, man. Tuurlijk, ze hebben alleen maar hot nieuws. Nee, maar ik denk dat daarom die camera dus is uitgevallen. En nu ben ik altijd bang dat die camera, als ik hem ook maar iets langer aan het filmen is, dat dat ding uitvalt. Iets langer. Iets langer dan 10 minuutjes, dus dan ga ik me ook echt zo... Nou, ik denk dat hij nu... het is hier niet per se... Nee, dat klopt inderdaad. Dus je stelt me nu wel gerust. Het is hier ijskoud. En de accu was ook niet helemaal vol meer. Potverdikkie. Nee. Ik heb wel Dat is echt een schande. 4 accu's mee, dus daar ben ik echt blij mee. Ik heb ook 4 accu's. Lot van accu's. Pepijn Ik heeft heb er 1 één. accu. Dat zou nog steeds niet accu. Maar ja, We hadden vandaag dus, zeg maar, in de podcast hadden we het idee om de heetste noedels van de wereld te eten. Nou jongens, dat was Bijna geen is over zijn nek succes. gegaan. Nee, ik moest bijna kotsen. Ik had wel één keer dat gewoon oprecht mijn hele neus, al het snot uit de neus gewoon verloor. Dat was niet best. Het was heftig. ik heb ook echt bijna gekotst vandaag. Maar niet van de noedels. Ik ging dus vanmiddag dus naar de stad, speciaal naar de stad, om in de breakdance te gaan. Want ik vind de breakdance altijd wel gewoon een leuke Breakdance. kermis. Nou, dat ding Attractie. is zo Maar- lang, hè. Dat ding stopte maar niet, die bleef maar doorgaan. Dat duurt echt 9 minuten zo'n rit. Zullen we dadelijk nog een rondje? Nee. Pepijn, eerlijk. Oh. Nee, Nice. ik ga nog niet voor dood, moet ik zeggen. Ik wil wel even met je naar de kermis als je dat wil. Ja, tussen al die, Tussen al die carnavals. tussen die apocalypse loop je dan daar zo. Apocalypse. Ja. Doe een nieuwe carnavalrent. Nee. Heb ik al gedaan. Ja, het is zo erg. Ik ben al Ja, maar gewoon eventjes... flink losgegaan. Nee, Nee, zeg maar maar- de one year anniversary. nee, maar ik ben... Ik heb hem een beetje bij neergelegd. Waarbij? Aardbei. Nee, bij het Ik zo'n... zei het en ik wist ook gewoon dat shit. Het is meer zo van, oké, ik vind het niet leuk, maar ik kan mensen wel gewoon dat laten doen. Nou, je gaat Gisteren op weer... Instagram leek je toch heel wat anders te zeggen. Hoe gaat het? Ja. Misschien heb ik ook een beetje FOMO. Ja. Dat daar Je mijn bent gewoon een frustratie loser. ligt. Maar waarom? Maar je vindt het niet leuk, maar je bent wel bang dat je FOMO hebt. Ja, misschien moeten we dit toch eens een keer proberen. Ja. Met z'n Dit tweeën. is geen carnaval. Dit is geen podcast. Maar- Zullen we volgend jaar een carnavalshit proberen te maken? Ja. Dat we volgend jaar zullen we volgend Ja, jaar... dat is zo leuk. Zullen we gewoon een liedje maken en dan gewoon alle drie ons beste Limburgse accent opzetten. En een liedje zingen en dan gewoon hopen dat dat doorbreekt of zo? Dat is echt leuk. Gewoon LVK alles. Nee. Ja, man. Ja, dan sturen we die in voor het LVK.
Dit is geen podcast Goes LVK. Dit is geen LVK in Dit is geen LVK. Hoe noemen we het dan? Dit is... Duggelijke. Dit is geen liedje. Dit is geen kraker. Dit is geen... Dit is geen slager. Slager. Dit is geen tophit. Had jij nou niet laatst Dit is geen Beppien. Had jij nou niet laatst op een vrouwtje trek een soort carnavalsnummer Nou ja, geschreven? laatst, dat is echt al vorig jaar. Oh, oh. Maar ja, dat is wel inderdaad, ergens op mijn telefoon staat de eerste lijn op ik wil dansen, in plaats van ik wil dansen, ik moet chansen. Hij werkt. Hij werkt. Alleen die zin? Als iemand dit steelt, de roerdassen, ik kijk naar jullie. Ik moet zo. Jongens, hebben jullie de nieuwe Minecraft movie trailer gezien? What the fuck was die shit? Is er nog eentje Ja, gedropt? er is er nog eentje met Ik vond panda's. het- Nou kijk, na de eerste was ik een beetje teleurstellend, maar na de tweede dacht ik van, Ja, yo, dat- dit kan toch wel wat zijn. Dat had ik ook, en nu heb ik die derde gezien en nu heb ik echt zoiets van, oké. Ja, jammer. Dus nee, je had eerst die teaser. Nee, ik had de Toen eerste, dacht ik zo toen van, dacht ik, toen had ik de tweede, toen dacht ik, ja, ik vond het gewoon vervelend dat ze die piglin zo hadden gebruikt. Ja, oké, Dat fair. klopt niet. En toen in de derde dacht ik wel, dit is misschien wel wat. Ik vond het wel leuk. Ja, Ik serieus? vond vooral het einde leuk, dat er ook villagers zeg maar, naar de echte wereld komen. Ik vind het zo grappig dat Jennifer Coolidge erin zit. Die, en dat, weet je wel, ja, Ik ken die van The White Lotus, ik weet niet of je die ja, serie ik hebt ken gezien. haar van Two Broke Girls en White Lotus inderdaad. Two Broke Girls, daar speelt zij een Poolse of een Russische vrouw. En die komt altijd gewoon op de beste momenten binnen. En in het begin van die serie komt ze gewoon binnenvallen en gebeurt er niet zoveel. En naarmate het einde, elke keer als ze binnenkomt, dan barst er gewoon applaus uit in het publiek. Dat is echt top. Lukt het? Wauw. Weet je wat ik heb het bijna aan het proberen zijn? Een survival wereld op een flat world. Moxwamp is voor, man. Moxwamp heeft... Dus dit is niet origineel. Ik dacht jij het hebt verzonnen. Natuurlijk niet, het is gewoon... Moxwamp heeft volgens mij echt al 5 jaar een Maar oké, wereld daarop. maar jij als grote Minecraft-nerd, is dit mogelijk? Ja, kijk naar Moxwamp. Maar hoe lang heeft Bro erover gedaan? Volgens mij heeft hij al 5 jaar of zo, die wereld. En die is echt, die is echt crazy. Nee, die is echt, die moet je maar eens opzoeken. Gewoon Moet je alles even van, opzoeken. Ja. gewoon alles van dirt. Nee. Nee, want je kan Gewoon een met- sapling krijgen. Dat Ja, proberen wij saplings en met wandering traders en zo. Oh, zo. Echt gekke paleizen heeft die man gebouwd, hoor. Een steen? Of heeft hij dan ook Steen is een... toch? Steen is onmogelijk. Maar als je lava en water zo Maar doet- lava kun je niet krijgen. Nee, dat En klopt. op een gegeven moment, als je villagers krijgt, dan kan je best wel veel Ja. en dat soort dingen. Ja. Maar een emerald, hoe kom je aan emeralds? Toch? De villagers. Door de villagers. Oh, zo ja. Als je ja, ja. een boom hebt, Oh, kan je sticks tuurlijk, verkopen. tuurlijk. Met die sticks. Het is een super lang en eigenlijk bijna ondraaglijk proces, maar het is in principe Je moet mogelijk. meedoen, man. We hebben nu net een mobfarm gebouwd. We gingen echt... Pijn, je was echt heel boos vanochtend. Ik ben wel eigenlijk Bedrock fan, man. Ja, nee. Ja, die kan ik op mijn zo in iPad. Bedrock. Ik snap Bedrock echt niet. Kijk, maar ik ben natuurlijk opgegroeid met Java, want ik denk dat ik toch zeker 10 jaar geleden mijn eerste Minecraft-account kreeg. Super coole Aussie. Zo heette die. Die heb ik nog steeds. Hoe weet je dat? Omdat mijn mams dat toen kwam. Mams heeft mij toen of voor mijn verjaardag of gewoon als cadeautje Minecraft gekocht. Want ik was dus van ja, ik wil Minecraft. En op een gegeven moment was ze van oké, ja, dan kopen we Minecraft. En toen had ze de username Supercoole Aussie, had ze voor me gedaan. Wat zijn die verzonnen? Ja. Super coole Aussie. En toen is mijn laptop gestolen met dat Minecraft-account daarop. Oeh. En toen heb ik dus een nieuw Minecraft-account gemaakt. Nou, daar is Unknown Boat Guy staat toen ontstaan. Oh, die is nog van jou. Ja. Die is van mij nu, dat is nu ondertussen Ozizaya. Oké. En toen had ik zoiets van, hé, maar wacht eens even. Ik heb de e-mail nog van dat Minecraft-account. Van mijn eerste Minecraft-account. En het knopje wachtwoord vergeten bestaat gewoon. Dus ik heb gewoon het wachtwoord Oh. veranderd. En sindsdien heb ik dat Minecraft-account weer terug. Nice. Maar toen jullie echt begonnen met Minecraft, zijn jullie toen ook begonnen in Creative? Want ik als 10-jarig kind Nou ja, snapte echt ik heb niks van voor survival destijds. Minecraft Java Edition deed ik altijd heel veel met mijn vader Minecraft Pocket Edition. En dat is? Dat is verhaal. Dat is wel cool. Oh, zo. Dat was Ja, Bedrock op de telefoon voordat het Bedrock was. Dat Oké. heette toen nog Pocket Edition. Dan altijd na school of zo, dan gingen we gewoon op de bank zitten en dan gingen we samen Minecraften en diamonds mijnen en huisjes bouwen en zo. Dat is In echt cool. survival wel. Echt Zullen we kijk, eens Parijs 1 avond Minecraft spelen? ja, dat is goed. We Ik doen neem een niet meer- Minecraft Nee, maar je hebt avond. toch je laptop? Ja, maar dan ben ik zo aan Minecraft, omdat ik Dan geen moet muis je een heb. muis hebben. Neem een muis mee. Ja, dan moet ik nog langs Yvonne. Dan doe je dat toch? Ik ga nu langs Yvonne. Nee, je kan er in de ochtend even langs Yvonne. Of slaapt hij tot 11? Maar Ja, dat is...
Of moet Heb ik... jij niet 2 muizen? Ik heb vast nog wel een muis hier. Ja. dus- Ook met Bluetooth? Ja. Bluetooth? Bluetooth, oh nee, of je zegt, maar dan moet ik Ja. weer adaptertjes, want ik heb alleen USB-C. Slondel. Maar Bluetooth voor mij zou wel echt beter zijn. Ik heb denk ik nog wel een Bluetooth muis voor je. Bestaat dat? Tuurlijk. Ja, tuurlijk. Dat wist ik niet eens. Ik snap dus echt het concept Bluetooth echt niet. Ik snap niet hoe dat werkt. Allemaal straling en 5G dingen. Nee. Die gaan allemaal dood. Ziektes. Nee, ik durf je ook niet te zeggen. Ik weet wel dat het een Nederlandse uitvinding is, volgens mij. En ook wifi. En de onderzeeër. De En de onderzeeboot. microscoop. En de wortel, de oranje De, wortel. de microscoop toch niet? De sterrenkijker. Oh, hetzelfde. De sterrenkijker is Anthony Leeuwenhoek. Anthony Sterrenkijker. Anthony Leeuwenhoek. Ja, hoe noemen we hem? Sterrenkijker. Ja man, Anthony Telescoop. Anthony wifi. Nou ja, Bluetooth komt dus van bloedtand af of zoiets. Maar dat zijn allemaal Nederlandse uitvindingen, toch? Ja. Wat ben je nou eigenlijk op Instagram aan het scrollen? Ja, Koning even Blauwtand. wat iedereen aan het doen zoiets, is. ja. Ridder Blauwtand. Ja, volgens mij was het een of andere Noordse guy. Is wifi niet ook Nederlands? Dat zeggen we tot de hele tijd, hè? Hij is, CD is Nederlands. hij is druk bezig met scrollen op Instagram. De beams zijn nu paars. Purple Rain. Ik pak het laatste koekje trouwens. Wat is dat Purple Rain, ken je dat? Purple Rain. Jo, van wat wie is is dat? dat? Wat is dat? Van Prince. Ah, nice. Ja, toch? Ik wist het niet eens. Oh, wow, joh, ze zijn paars. Wisten jullie dat? Oké, quizvraag. We doen de volgende aflevering doen we een antwoord. Ja, oké. Dit is geen Zeg het in de comment. Als je het niet doet, hè, tandjes rapen. Oké. Dit is geen quizvraag. En als je op Spotify luistert, zet het even op YouTube in de comment. Er zijn ook gewoon Spotify comments. Weet je wat ook wel Dat leuk? vind ik stom. Onder de meest recente TikTok kregen we heel veel reacties. Iets met GGZ. GGZ. Dus toevallig zitten we nu wel boven. Of dit niet. Of We is het niet zitten nu de boven de GGZ? GGD. Nee, ze zijn Hieronder zit de geen GGD. Maar ik vind het wel cool eigenlijk. Maar doe de quizvraag. Oké. Waar hadden we het over vandaag? Parijs hadden we het over. Maar dat vind ik stom. Genoeg over Parijs, dat komt wel. Wat is de vertaling van Sacré-Cœur? Huh? Nee, niet, dat kunnen ze opzoeken. Oh ja, potverdikkie. Ze kunnen alles Ze kunnen alles Nee, maar over opzoeken. onszelf moeten we iets vragen. Oké, wat is de vertaling van Sacré-Cœur volgens Isaiah? Nee, wat? Hoe heet mijn hamster? Wat heeft Pepijn's hamster Zelfs ik- gegeten en daardoor is hij niet Hoe meer die met heet je? ons? Nee, dat weet ik ook niet. Nee. Daarom is het een goede Nee, vraag. wat hij gegeten heeft en Oké, daardoor even- is hij nu niet meer met ons. Nee, maar dat is een oude hamster. Ik heb het niet aan. Dat was de meest viral TikTok, Er man. zijn 2 goede antwoorden op Dit is de echt vraag. dit- Hoe heet mijn hamster? Dit is echt iets op, dit moeten we echt beter uitwerken. Eigenlijk hebben we 3 antwoorden op de vraag. Hoe heet mijn hamster? Dus je hebt 3 kansen om het goed te raden. Maar Whitney, omdat hij geen... Nee, wat doe je nou? Dit moet er ook uit. Isaiah, laat het erin. Nee, Je moet echt stoppen trouwens, ook in Parijs, niet die domme woordschappen noemen, want je weet dat ik daar echt niet tegen ga. wat doe je? Nee, maar die oude president van Amerika. Kennedy. Jouw moeder vond die echt fantastisch trouwens. Mijn pa reist naar Parijs. Hey, zo'n beest in de kinderboerderij heeft vaak zo'n sikje van die witte geit. Ja, maar deze hebben we toevallig allemaal in de Efteling opgemaakt, dus... Ik had zo'n hele leuke bedacht toen Joël er niet bij was. Toen was je bij mij thuis. Maar ik ben hem vergeten. Ja, dat komt niet meer op. Je bent trouwens een beetje schoor, man. Niet zo Ben je verkouden? Ja, ik ben wel een beetje verkouden. Zo, dat zo. Deze aflevering wordt zo vreemd. Ja, maar dat zeggen we elke aflevering. Ja, dat is wel echt zo. Maar ik heb bij deze echt zoiets van, waar is de samenhanging van deze? Ja, dat klopt dan. Anyways, als jij deze aflevering nou leuk vond, wij niet. Dus dankjewel voor het kijken, luisteren en aanhoren van ons gezeik. En dan zien we jullie heel graag in de volgende aflevering, die plaats gaat vinden in Parijs, van Dit is geen podcast. Samen met Maakplaats in Parijs. Doei. Houdoe.